Het lijkt wel pannenkoeken. Oh, lekker. De raampjes zijn van gesmolten poedersuiker. Ja, de kozijnen zijn dikke zure slagroom. Gaan eten. Hans en Grietje deden zich heerlijk te goed. Maar terwijl ze bezig waren lekker te smikkelen. Knaspelken huisje. Wie snoept er van mijn huisje? De kinderen schrokken geweldig. Hans en Gauw. Dat doet de wind. Dat doet de wind. Die huisjes zal heel lekker vinden. Dat kun je nu wel zeggen, maar ik geloof dat jullie van mijn dakpannen snoepen. Maar dat is niet erg hoor. Ik ben lekker. Jullie mogen trouwens gerust binnenkomen. Ik heb binnen nog veel meer lekkers. Dat lieten Hans en Grietje zich geen tweede keer zeggen. Ze gingen naar binnen. Maar toen de deur achter hen dicht sloeg, bleek het vrouwtje dat hen zo vriendelijk had uitgenodigd een boze heks te zijn. Nu heb ik jullie te pakken. Hoe heet jij, jongetje? Hans, boze heks. En jij? Grietje, boze heks. Oh, ik ben zo bang. Je hoeft niet bang te zijn, Grietje. Je zult hard voor me moeten werken. Maar als je dat braaf doet, dan krijg jij elke dag een korstje oud brood. Dat is niet gek, hè? En jij, Hans, jij zult het nog beter krijgen. Jij hoeft niets te doen en jij krijgt elke dag volop eten. Ik wil best wat doen, boze heks. Dat hoeft niet, jongen. Zie je daar dat hokje met die tralies? Daar zit een deurtje in. Doe het maar eens open en stap maar eens in het hokje. Hans deed wat hem gezegd was. Stapte het hokje in en toen... Toen sloeg de heks gauw het deurtje dicht. Ik ga jou vetmesten. En als jij een lekker dik knulletje bent, dan ga ik je opeten. Elke dag moest Hans een vinger door de tralies van zijn hokje steken om de heks te laten voelen of hij al wat dikker werd. Maar in plaats van zijn vinger stak Hans een brandhoutje door de tralies. De heks, die slecht kon zien, snapte er niks van. Deksels, jongen, je blijft zo mager als een stuk brandhout. Eet jij alles wel op? Je werkt zeker niet mee, hè? Maar ik heb er genoeg van. Morgen ga ik je slachten. Goed je, laat je meid. Zoek alvast een flink bos takkenbossen bij elkaar voor het fornuis.